moest het gewoon zien, als een harmonieus gebeuren. Van het ene uiterste naar het andere uiterste. Ja, en dan weer al. Even opstarten en dan komt alles weer goed natuurlijk. Yo! DJ Heavy P right here to stay. Denkbeeldig moet ik het publiek er een beetje bij denken. Ja. De eerste keer wie ik een beetje ontstond in de oude Hoske, bij de jeugdsaus. Ik was een keer achter de draaitafel zitten en zei dat een beetje aan de rolling ging. Ja, hè? Ja. En toen hier stond het idee van dit is prachtig. Dit is mooi even. En ik zie wel dat de meesten dus genoten, dus ik denk, ja, wie zal dat gevoel? Even knallen. Het is eigenlijk een beetje van, dan moest het zien als een roelerende draaibal eigenlijk. Van de meesten die vonden het leuk, nou ja, en je vond het zelf ook leuk. Het is gewoon als een harmonieuze draaibal. Ja. Zij ging dat toen en zij is dat nog steeds gewoon zo. En de eerste komen gelijk al leuk gezellig binnen natuurlijk, zoal. Ja, ook een hele bijzondere goede middag allemaal. Met DJ Heavy P op deze bijzondere zondag. Ja, de dame die komt verder, wie toen eens een keer in die hier het betocht. En die zei toen van DJ Heavy P, dus al die tijd, het is altijd bij mij sableun. En dat was ongeveer in 1986. En toen waren er nog 8 XL, hè? Dus inmiddels is hij 3, 4 XL, ja. Inmiddels net meer zo heavy. Wat is Piet voor man? Piet is een hele lieve man. Hij is in hart bloeit voor muziek. Dat is eigenlijk, ja, hij leeft voor de muziek. Dus toen de muziekfabriek 23 jaar begon, sindsdien is hij kind aan huis. Als je hier een DJ moet komen, dan is de eerste keuze is Piet. Ja, Piet kent meestal niet. Nee? Nee, hij is altijd druk. Ja. Altijd weg, altijd te paard. Ik ook niet hoor. Ik wil nog lang niet slapen, nee. Nou, voor mezelf, het is voor mij een stimulans voor een balans. De energie. Vaak als je dus even een momentje hebt, dat je even een dipje hebt en je zet even een oorsoort muziekje op, dan is het krek al van je leven helemaal op. Nou, door de weekend, ja, dan ben ik gewoon aan het werk. Hè. Dus dan zit ik bij de multiheads. Dus ik krijg al van die grote pickbacks. En daar zit een product in, daar zit 600 kilo binnen die dingen. En die moeten allemaal verdeeld worden, hoe lietse sekjes. En die dus letten naar de supermarkten gaan. Dus hier een keer dan is 1250 gram, 300 gram, of wat de klant wil. Hij zit precies tussen ons beiden, qua leeftijd zit hij tussen ons in. En met volle kracht er tegenaan. Mijn huid en zijn huid, dat zijn broers. En vroeger boel omgang met elkaar hadden, gewoon als familie. Us huid wie muzikant. En Simem wie kon ik accordeon spelen. Dus we hier altijd wel een klik. We hier altijd feestjes met muziek. Nou ja, Piet is daar in Maigon. En dat wie een uitlaatklep waar hij zich echt wel in Utrecht koer. En daar is hij dus echt wel groot in geworden. Hij had volle muziekkennis als hij weet alles van jou te die, maar ik van vroeger. Dus, en dat is wel heel speciaal aan Piet. Piet is gewoon, het een kennisjeboom, hij slaat dat op. Hij is gewoon een dik eigenlijk in de muziek. 1974, grote hit geweest natuurlijk in Duitsland. En ook zelfs hier in Nederland, dikke top 10 hit geweest destijds in de top 40. Willem van Wijzenkom was toen de oprichter van de top 40. Ja. Ik ben 61. Maar ja, als ik de jongeren naast joch, ja, dan viel ik met 14, 44 jaar jonger natuurlijk. En dat houdt me wel bezig, ja. Zo, en dat is gewoon de spirituele kant wat er dus
zal in mij omgaan naar de meesten en ik ben waarom. Dus ja, dat is gewoon super. Wat viel staan? Wat komt er naar boven? Nou, er komt dus gewoon boppen dat er dus gewoon geweldig vinden dat de meesten enthousiast zijn en ja, nou, en dan ging je zelf gewoon lekker in mij en dat houdt je gewoon lekker bezig. Ja, we zijn allebei wat hobby-dj's, kijk als Piet. Wij zijn wat Piet kennen, dat proberen wij dan ik. Maar het level verbaal, dat zal ik nooit hellen van hem. En de muziekkeuzes ben ik net altijd hetzelfde in. Maar voor de rest, ja, we willen ik graag meestal van Meidje, wat hij ontiegelijk goed kent. Ik draai onder de naam van Funky Gerald. En Funky Gerald. Ja, hij kon niks beters betekenen. En mijn broer die draait onder de naam de DJ De Koekoek. En dat is wel mooi om te zeggen, dat is de scheldnaam van onze familie. Wij kwamen oorspronkelijk van Sint-Jut. En daar had iedereen een bijnaam. En wij waren De Koekoek. Dus vandaar dat hij zei... Ik denk van dat moeten we in de jaren horen. Hij doet zo'n een beetje idioot. En de meesten die vinden dat prachtig. Ga je hem dat ik? Nee, ik niet. Nee. Wij draaien gewoon voor ons hobby. Draaien wij een leuk jantje. En dan kunnen wij best wel de boel aan de gang krijgen hoor. Heus wel. Maar Piet die stelt de show. Toch gewoon zo nou en zijn shirt uit te trekken. Had hij een paar bretels nog aan. En dan maar een gitaar erbij of zo. En dan is hij aan het gek dan. En de meesten die houden ervan. Ja, als het dus een beetje leuk niet wordt en als het eerst wat rustig is, dan ging ik zelf ook maar op een doenvlier en een beetje apart bewegen en door zelf ook maar een beetje gek. Ja. Ja, en soms ik dan joggen de meesten dat, nou, en die vinden dat ik wel grappig. Nou ja, en als ze dus een lekker borreltje gaan op les, ja, dan gaat dat ik wel weer een beetje. En dan moet eerst een beetje er wat in werden voordat ze er echt loskomen. Maar voor mij maakt het niks uit, want ik drink toch nooit een drank. Nee, hè? Nee, ik kom nooit aan drank en gewoon de kop erbij en gewoon, ja, je leuk ding gewoon. Highway 12, ACDC, let's go. Alles bij elkaar nou, hebben wij alle drieën hebben ons hobby. En hij steekt de crack wat bovenuit. En een mooie originele neef die alles op zijn eigen manier invult. En het is echt prachtig, maar niet maar dat we zo'n neef hebben. Dit moet ik maar een keer lekker knallen, vind ik net erg. Hartstikke idee, hoppa! Ja, en vaak is het zo, hoe de hele jongen, hoe de hele linie, dan pak ik dus echt van alles wat. Dus ik ben hier daar wat van en die vindt dit leuk en die vindt dat leuk. Dus dan moest het gewoon zien, als een harmonieus gebeuren. Van het ene uiterste naar het andere uiterste. Hè? En de rest wat er alles een beetje tussenin zit.